pic'hamplid, Pic'hamplid? Ja. Pic'hamplid, ben Deformet, quoi. ma hanget, quoi. Ah non, pas ma hand, tre. Non, non, pas ma hand, non. Is het pic'hamplid, nou? Maar in garing met beerkassen. Ja, maar explique. Pas lang, explique. Nu sunt libu, mam le redras wat de herse zullen ze periode. Age, wat beden dan? Age le mam dimpe wa hon kwit en yo. Apus kigel? Henne be pak maat wabi. Hesse pihand. Me ma gwer ze dustu. Ja. En ja. Ja, puis l'autre, là, j'ai donc pas pot en vue boire. Puis dès de comme. Ma prane, me lood laam zela kenane gom en dan dat nog een keer bij mij rischen got. Me anders werd dan nou wat de haas naar de schrap. Zul wie die schrapping, zul wie me laat de mij weer pak ferm. Maar ja. Dat zegt nee, ja, maar zimmers dus had lak. De houden de Brezhoneg no zo. Nevens gaan. A goed zee, een schoon rak, a galies, wij in de zo. Wel in de kap, Bertus. Moest schoon rak. Hoezo? Moest schoon rak. Was zie, met blauw zimmer zie, die gaat er zoet. Ja, kan gaan we doen, nou, even de zo, hè. Ik ben wel een limas. Maar zimmer, wonderlijk, limas. Mais is là, hoe, bras, de bihen. Il a de zevel, quoi. En die dan op boetig wist dat ook in. Met schoenen bij de ja, met schoenen zit dicht, en de klaar in ruggen. En dus laat hem op boetig wist lak wel gino minu aan boetig. Heel te blekken. We soms die we van de berg je wel even voor jong bij jong. Ja. Op boetig wel gino. Ja. Van boetig wist lak wel gino. Maar dan nog dus hè. Ja. Op boetig. Nou ja. Maar als we zeggen dat zo wel lief qua zien zo qua. Maar dan is hem zo bepakken dat mos. Matras, ja. Ben zo ben ik geen kind. Dan Gurvan ik. En ik heb het pakket. Maar zo bed. Als je nooit noemt, niet zo bij pakket. Oh ja, toet. Maar ze zeggen ook. Ah ja. Mensen wat gaan hem. Naar beneden doen dat wat denken. Maar wat gaan bij hier bij bakken. Ja. Want dan kan dat zo in pakket pas. Maar man. Ja. Man is het al in bed dan uitrijden. Maar moest ik goed met doen. Gaan we bij pakket toet. Pas doen. Bij hoe zit moest je? Non, mais pas rentrer comme l'assaut. Quoi, rien. Mais pas parler. Ja, dat ben ik. Dat kan zo. Ja, te breken. Toch, dat kan zo lood, maar dan aan die en zo bepakken, dan aan die en shit. Maar nooit niet meer persoon, wat pakken tot. Nou, pakken. Ja. Mais gauche à gauche, j'ai pas tout avec. Oh ja, hoe pakken we? Dat bouw is blombet laat timka. Dat staat om de spellen. Dan staat om de spellen. Dan staat dus bel zo. Dus bel zo, dus bel om zo. Voor Tim